Goedemiddag dames en heren, welkom bij Culturo TV. Mijn naam is Dennis Rutsch en vandaag zijn we op de Kruiskade in Rotterdam. Ik heb heel veel vragen en ik ga op zoek naar antwoorden. Antwoorden op vragen als: kunt u binnenkort nog uw huur betalen? En wat vindt u van de belastingverhoging en verhoging van de ziektekosten? En wat denkt u van tot uw 80ste doorwerken? Vragen die dringend beantwoord moeten worden. Gaat u mee? Kijk even en luister mee. Ja, het kabinet. U komt helemaal uit Bussum in Rotterdam op uw kleinkind passen. Oké, petje af. Ja. Maar over het kabinet gesproken, u vindt het dus moeilijk, het kabinet. De zeker. samenstelling vindt u moeilijk. Vind ik moeilijk, ja. En waarom vindt u dat moeilijk? Nou, omdat ze niet, niet echt goed met elkaar overeenkomen. De een moet het wat laten voor de ander. Dus ze wijken een beetje van hun programma af. Ze zijn aan het polderen. Ja, aan het polderen, ja, inderdaad. En dat vindt u... Nee, Nee? nee. Wat vindt u? U heeft liever dat ze... Nou, ik vind gewoon dat er voor de zorg goed gezorgd moet worden. Voor het onderwijs. Ja, en dat wordt volgens mij allemaal wel wat minder. Ja, de pensioenleeftijd staat ook op de tocht, heb ik begrepen. Pensioenleeftijd staat op de tocht. De kosten gaan omhoog. Echt hè, van €460 volgend jaar hè. Ja, en wie kan dat nog betalen? Dat bedoel ik. En nu stond er weer van in de WW. Mag niet langer dan een jaar in de WW. Want dan moet je naar de bijstand en... Nou, dan ben je helemaal weer... Oké, dat is... Oké, dus dan... er blijft niet veel over van die sociale zekerheid die opgebouwd is. Nee, voor mensen die werkloos zijn, is het gewoon wel heel moeilijk dat je na een jaar geen uitkering meer krijgt. Ja. En ja, dat je dan maar met een bijstandsuitkering van 70% van... Van wat je laatst verdiende loon is. Ja. Maar ook als je bijvoorbeeld 15 of 20 jaar gewerkt hebt, is dat ook? Ook, ja, dat maakt niet meer uit. Oké, ongeacht het aantal Ongeacht. gewerkte jaren? Ja, ongeacht. Oké. En wat had u dan als oplossing gezien? Nou, dat ze sowieso die uitkering voor moeten zorgen. Maar ook wel dat mensen wel met regelmaat moeten solliciteren natuurlijk. Want je kan niet je hele leven lang natuurlijk in de WW. Nee, dat is ook beperkt. En er zijn genoeg vacatures. Ja. Dus aan de andere kant moeten ze ook weer zorgen dat er meer een stok achter de deur zit. Dat mensen Ja. moeten gaan werken. Ja, maar kijk, maar het ding is, werken binnen je eigen vakgebied of werken omdat je moet gaan werken. En waarschijnlijk zijn er mensen die niet... Heel veel. Ja, Die zeggen dat is mijn vak niet, daar heb ik niet voor geleerd. Ja, ik heb daarvoor gestudeerd. Ja. En, Maar je kan niet met z'n allen natuurlijk op een stoel zitten achter je laptop. nee. Want er zijn ook timmermannen en stucadoors en schilders. En, Die zijn er wel, hè? ja, nou Ja. bij ons in de buurt niet hoor. Ja, die zijn er wel. Ja? Ja, komen uit Polen. Ja. Oké. Dat is wel een gevolg. Als iedereen gaat En studeren... gelukkig is dat natuurlijk wel Tuurlijk. weer zo dat mensen uit dat soort landen naar Nederland komen. Want wij zitten hier in Nederland erop te wachten. Anders had ik geen nieuw dak gehad, hè? Nee. Dus... Maar Nee. goed, de politiek even daar gelaten. Ze willen ook wat zeggen. Ze willen ook. Hallo, kleine. Hey. Gezellig hè met oma in Rotterdam? Ja. Nee. En zij wordt een echte Rotterdamse dus. Zij is echt zij is hier geboren, ja. Oké. Ja. Erg gezellig. Ja. ouder is geworden, want zij werkt totdat ze 80 is. Ja. Ook dat, die AOW-leeftijd wordt ook allemaal verhoogd. Ja. En die gaat... Als zij oud 80 gaat werken, moet ze werken tot ze 80 is. Ja. Als ze dat al haalt, hè? En wat gebeurt er met die premie als ze het niet haalt? Hebben mensen daar wel eens over nagedacht? Dat vind ik altijd zo wonderlijk. Ik vraag me altijd af wat er met het geld gebeurt van die mensen die hun hele leven lang gewerkt hebben en hun
pensioenleeftijd niet halen, of 2 jaar, en wat er dan met dat geld gebeurt. Gaat in de pot natuurlijk. Ja, maar welke Ja. pot? Ja, Ja, welke dat pot? is heel voorzichtig zo die andere kant En op. er zijn er een heleboel die het niet halen. Ja, En er is een hele hoop geld dat ineens verdwijnt. Ergens naartoe. ja. Heel onduidelijk. Waarvan... En dat ze beleggen via een verkeerd iets, Ja, waardoor je verliezen gaat wapens. maken. Ja. Drones, drones. clusterbommen, ik noem maar wat. Ja, Ja. ja maar goed. Groen levert niet zoveel op, hè, zeggen ze. Nee. Ja, dat is wel waar, hoor. Maar goed, mevrouw, mag ik u heel hartelijk danken voor dit super fijne korte gesprek. Oké. Geniet van deze, beetje druilerige vrijdagmiddag. Maar het is met uw kleinkind. Oké. Dankjewel, fijne Oké. dag. En jullie werken, zeg? Oké. Oké, je werkt hard. Ik werk Mag ik vragen wat voor werk je doet? Ja, dat mag. Wat voor werk doe je? Ik werk in de haven en op de ICT van de universiteit. Oké. Je bent op 2 fronten bezig dus. En stel dat je zo meteen tot je 80ste moet werken. Dan ben ik dood. Dus jij denkt niet dat je... Ik denk niet dat ik nog leef. Nee, ik denk het wel hoor. Maar ik vind sowieso 80 is de leeftijd dat ik Ik wil niet eens werken op mijn 80ste. Ja, kijk, de plannen zijn wel om de pensioengerechtigde leeftijd te verhogen. Oké, wat is de leeftijd daarvan? Ja, 72, 70 wordt er gezegd. 80, zo. Wat denk je daarvan? Hoe zie je dat voor je? Ik zie het voor me. Ik ben niet in Nederland in ieder geval. En ik ben ergens waar het warmer is. En waar ga je dan naartoe, denk je? Nou, onder Evenaar ergens, tropisch. Oké. Dus je wil weg naar Nederland? Het liefst wel, ja. In het grijze weer wil ik niet wonen. Oké. Hey, maar voor de rest, wat kan het je eigenlijk schelen als ik vragen mag? Vrij weinig. Vrij weinig. Maar je bent wel in Nederland nu. En, Ja. en je hebt er wel mee te maken. Ja, ik moet ermee te maken. Ik moet gewoon leven ermee. Mag ik vragen of je hebt gestemd? Nee, die is weggegooid. Heb je weggegooid? Nee, ik heb niet weggegooid. Oh, Die is met alle post meegegaan. hij is met alle posten meegegaan. Dus je hebt anderen over jouw toekomst laten beslissen? Ja, weet je, het is natuurlijk een menigte die stemmen, maar ik heb er gewoon niks mee te maken. Nou, dus duidelijk wel, toch? Ja, indirect wel, ja. Ja. Ik bedoel, als je zometeen, jij werkt in de haven, jij gaat zometeen, ziektekosten gaan omhoog. Die gaan altijd omhoog, toch? Maar daar had je iets aan kunnen doen. Dat is waar. Heb je niet gedaan. Als ze stemmen, is het nou altijd goed als ze stemmen. En als je niet gaat stemmen, ben je sowieso de klos. Maar op zich, ja, ik weet het niet hoor. Ik doe niks met politiek. Nee, maar je doet altijd aan politiek, zeg ik, toch? Ja, nee, dat begrijp ik wel, ergens. Ik bedoel, als je niet gaat stemmen, doe je ook aan politiek. Ja, klopt. Dan laat je je stem aan iemand anders. Ja, dan is het maar zo toch. Dan laat je Wilders voor jou besluiten. Wilders mag zeggen wat hij wil. Oh ja? Van mij wel. Dus je vindt het niet erg als Wilders aan de macht komt? Nou, ik denk als hij aan de macht komt, waarom zou het slecht moeten gaan? Ook als hij allerlei maatregelen neemt die voor allochtonen niet zo prettig zijn? Nou, ik ben ook allochtoon toch? Nou ja, in zijn ogen? Volgens mij wel. Alles met een kleurtje? Nee, maar alles met een kleurtje, dat is altijd goed toch? We willen niet wit blijven hier. Hier word je allemaal wit. Nee, maar Wilders wil Nederland wit. Kan niet witter worden. Nee, maar Nee, maar je zegt dat je niet aan politiek doet, dus ik stel je een paar vragen. ja, maar ja. ja, ik kan het niet beantwoorden. Ik kan ze niet meer beantwoorden. Ik kan ze niet beantwoorden. Oké. Nee. En ga je de volgende keer wel stemmen? Hoogwaarschijnlijk niet. Ook waarschijnlijk niet. Dus Die mag wel gewoon naar de... Mag ik vragen wat je studeert? Ik studeer niet. Momenteel een beetje problemen met studie. Oké, maar je vertelde net dat je hier zo studeerde ook? Naast het werk in de haven? Ja, ik heb een studie gedaan, ja. Oké. Maar het is niet zo... is Maar niet geworden. ik moet even boodschappen doen, meneer. Dank Dank je voor je tijd. Oké, Dankjewel voor jouw tijd. ja, nee, dankjewel voor het korte gesprekje. Ja, Hey. ik wil... Hoe heet je?
Chevelli. Hi, Chevelli. Ik ben Dennis. We zagen je lopen en ik dacht van even vragen hoe het met je gaat. Ja, eigenlijk was het wel goed. Even Ja. ontspannen, ja. Niet goed, maar ook niet slecht. Ik denk, andere mensen hebben het slechter, dus ik klaag niet. Ja. En kom je uit Rotterdam? Nee, Zoetermeer. Je komt uit Zoetermeer. Ja. En wat brengt jou in Rotterdam? Ik ga dadelijk eventjes weg. Dus ik ben even tijd aan het vertoeven, een half uurtje. Ja, dus even wat eten en dan ga ik weg. Mag ik vragen waar je naartoe gaat? Ik blijf wel gewoon in Nederland, maar wel verder weg, zeg maar. Oh, je gaat even Ja, een even paar- naar een appartementje met een paar dames. Dus we gaan even genieten. Ja, Oh, een girls weekend out. ja, Oké. moet ook gebeuren. En waar jullie gaan het hebben over van alles en nog wat. Ja, waarschijnlijk wel. Ook over politieke zaken. Misschien wel. Ja. Ja, we zijn een paar meisjes uit UK. Dus Oké. ik weet niet hoe hun erin staan. UK. Dus, UK, daar ben je even op dit kijken. Ik moment- ken er niet verder, maar... Ik weet niet of je Even daar op dit linken. moment al zijn. Maar goed, luister. Ja, oh. Hey. Nee, maar ik bedoel, over politiek gesproken. Ja. Er zijn plannen van de regering in wording om mensen tot hun 72ste te laten werken. Ja, Wat vind je ervan? Ja, dat is echt belachelijk. Dat red ik niet eens waarschijnlijk. Ja, ik vind dat heel erg, want ik werk zelf heel hard. En ik denk van die pensioen ga ik waarschijnlijk niks zien. Dus eigenlijk voor mij weggegooid geld. Zo voelt het al een beetje. Ja, het is echt... En mag ik vragen wat voor werk je doet? Ik doe freelancen. Maar ik doe ook zeg maar moderne werk daarnaast. Dus je betaalt ook heel veel belasting daarvoor. En dan, ja, ik weet niet, heel veel geld gaat verloren. Hoe harder je werkt, hoe meer geld je kwijtraakt. En dat vind ik gewoon een no-go. En je zegt dat je het niet gaat halen? Ja, 72 klinkt zo ver. En je ziet gewoon een gemiddelde persoon. Ja, ik heb heel veel mensen heel vroeg zien gaan. De meeste goede mensen met het goede hart, die gaan als eerst. En ik weet dat mijn hart op de goede plek ligt. Dus maar ja, ik hoop het niet. Maar ja, de kans is gewoon minimaal dat mensen nog op die leeftijd echt nog kunnen genieten van hun pensioengeld. Je kan ook klachten krijgen, je bent minder gezond. Dus als je op vakantie wilt gaan, kan je er ook niet optimaal van genieten. Toch? Ja. Je hebt ook het Nederlands zelf in de hand, hè? Ja, klopt. Gezond eten. Ja, Een gezonde levensstijl? Dat is zeker waar. Dat is zeker waar. Maar sommige dingen heb je ook weer niet in de hand. Ja, maar Ja. zo'n leeftijd, het kan, ik bedoel, ze hebben het nu over 70, 72 jaar, maar het kan zomaar 80 jaar worden. Ja, ik denk dat het wel daar naartoe gaat. Ja. Ja, dat denk ik wel. Ja. En wat vind je eigenlijk van dat mensen een premie betalen, een pensioenpremie betalen en die premie niet uitbetaald krijgen? Ja, dat is gewoon weggegooid geld. Ja, maar waar gaat het geld naartoe? Heb je dat wel eens afgevraagd? Nee, eigenlijk niet echt. Nee, je betaalt wat er betaald moet worden, dan staan ze voor je deur. Ze komen het halen, hè? Ja, precies. Maar waar mijn geld blijft, geen idee. Ja. En wat zou je willen dat er met het geld gebeurt? Als ik het niet zou halen, nou, ik heb sowieso al een zoontje. Dus als hij er nog is, heel graag dat het naar hem toe zou gaan. Zodat hij gewoon stressloos door het leven kan gaan en van zijn leven kan genieten. Omdat ik dat na mijn pensioen niet meer kan. Dus dat is eigenlijk wat ik het gewoon zou willen. En misschien goede doelen steunen, dat echt wel toedoet in die tijd. Ja, ik weet nog niet precies. Ik vind dat een heel sociaal antwoord. Ja. Dus jij zou willen dat het geld wat jij spaart, door middel van je pensioenpremie, dat als jij daar niet van kan genieten, dat het naar je kinderen gaat. Naar mijn kinderen gaat. Of nou, inderdaad echt een goed doel waarvan ik weet dat het echt naar een goed doel gaat. En Dat jij... de samenleving beter wordt voor iedereen op de wereld eigenlijk. Ja. En dat je eigenlijk zelf kunt beschikken over wat er met je pensioenpremie gebeurt. Ja, precies. Dat zou fijn zijn. Ja, want ze willen dus ook dat hele pensioenstelsel is vernieuwd nu. Ja. En dat je dus ook zelf gaat regelen hoe je dat gaat consumeren. Oké. Dat je daar zelf voor verantwoordelijk zal gaan worden. Oké. Dus dat zou in de lijn liggen van oké, ik ben er niet meer. Dus weet je wel, ik beschik nu ook over mijn geld na mijn dood. Ja. En ik geef dat aan mijn kind of aan een goed doel. Ja, ik zal inderdaad kijken wie is verstandig om met dat geld om te gaan. Als mijn zoontje zo verstandig zelf genoeg is en het goed kan spenderen, dan laat ik het helemaal over aan hem. En zo niet, misschien iemand die nog dichtbij staat, die wel weet wat ik zou willen als droom. Voor mijn nabestaanden, zeg maar, dat het gewoon allemaal kan. Oké. Ja. Ja, goed over nagedacht. Ja. Ja, het leven is niet goedkoop aan het worden. Het wordt duurder. In de regeer, althans, in de plannen van de regering in wording staat bijvoorbeeld ook dat de ziektekosten omhoog gaan. De premies. Ja, elk jaar. Ehm, Geen verrassing meer. ja, maar wie kan dat zo meteen nog betalen? Denk ik. Ja, alleen de rijken. Ja. Ja.
Of je moet echt heel hard werken, ja. Maar je werkt inderdaad steeds meer, maar je geeft steeds meer af. Dus uiteindelijk blijft het elke keer op hetzelfde hangen. Het maakt niet uit wat je doet, ja. Ja, is er een mogelijkheid om dat te stoppen? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Nooit echt heel over nagedacht. Nee, Ik weet niet of wij zo machtig genoeg zijn om iets tegenaan te kunnen doen. Maar misschien als we met meerdere mensen staan, dat het misschien uiteindelijk wel zou kunnen, ja. Stemmen, hè? Ja, Heb je gestemd? nee, eerlijk gezegd niet. Ja, Nee, oké. ja heel slecht, ik weet het. Maar ik weet gewoon niet zo goed. Ik ben in Nederland wel geboren. En mijn ouders uit Suriname, ja. Ouders klopt. van Suriname. Maar je hebt niet gestemd? Nee. Oké, maar volgende keer dus wel stemmen. Want Ja, ik moet even goed gaan inlezen. Bijna elke partij heeft wel iets waarvan ik denk, ja, dat misschien dan weer niet. Dus ik heb er gewoon geen keuze echt kunnen maken. Ja, En volgende keer dan gewoon weer wel. Ja, even gewoon goed doorlezen, kijken of ik dan een besluit kan nemen voor iemand te stemmen. het is een beetje geven, het is een beetje nemen. Ja, Want klopt. een partij waar alles in zit, ik weet niet of je die zo kan vinden. Moet ik mijn eigen partij starten? Nee, een grapje. Bij wijze van spreken. Hè? Ja, nee, heeft gelijk. Dus, Ja, dus je zult wel moeten schipperen. ja. Want grote jongen die een partij vindt waar alles in zit. Ja, klopt. Ja. Nou. Hey, nou. Heb je nog mensen die je de groeten wil doen? Ja, mijn zoontje, ik ga een weekendje weg, ik ga je heel erg missen. Maar mama gaat aan je denken. Ja. Dankjewel voor het gesprek. Ja, geen probleem. En een hele goede tijd met je vriendinnen. Dankjewel. Ja? Fijne dag. Fijne dag nog. Hoi, hoi. Ik wil graag weten wat u van de plannen vindt van de regering. Zo! Voor de huis is gelijk, bam! Ja! Van wie zijn jullie? Wij zijn van Culturu TV. Culturu TV. Culturu TV. Culturu TV. Culturu.com. Culturu.tv. Ja. YouTube. Ja? Ah, Welke aspecten wilt u onze mening horen? wij zijn heel erg benieuwd wat u bijvoorbeeld vindt van de stijging van de ziekkosten. Ja, ik werk in de zorg, dus dat is niet goed. Dat is niet goed. Nee. Nou ja, we hebben corona meegemaakt. En we hebben al die mensen dood zien gaan. En wat hebben de regeringen gedaan? Die hebben gekort op het personeel. Onze IC moet kleiner worden. Wacht maar tot er weer een corona komt. Dan zullen ze het merken. Dus als je niet, dat is mijn mening. Ja. Misschien denkt zij er anders over. Maar, dus ik vind, misschien moet het veranderd worden. Maar er moet echt, al onze verpleegkundigen die ze gaan weg. Die zien het echt niet meer zitten. Iedereen die klapte tijdens corona. En ze kregen hun bonussen niet. En we hebben niet meer personeel gekregen. Bedden zijn dichtgegaan. Allemaal vanwege bezuinigingen. En nu willen ze nog meer bezuinigen. En nu is het zelfs zo dat mensen tot hun 70 of 72 zouden moeten doorwerken. Nou ja. Kijk, je moet wel die dingen in een lange termijn perspectief zien. Want die zorgkosten zijn ook alsmaar hoger aan het worden. Die gaan omhoog. En ook, kijk, wat wel een zwak punt is in de plannen, is dat het dus niet echt een aparte regeling is voor mensen met zware beroepen. Ja. Want die kunnen natuurlijk niet tot 70 jaar werken. Daar wil ik naartoe. Ja, maar dat kan niet. Dus daar moeten ze wat aan doen. Maar, Ik denk wel dat het op zich nooit. Kijk, mijn man is ook 72. maar denkt u dat ze dat gaan doen? Ik denk dat ze daartoe gedwongen worden, ja. Dat denk ik. Want dat kan niet. Je kan niet mensen die vanaf hun 16e of 17e gewerkt hebben, zeggen werk maar door tot even lang als iemand die een kantoorbaan heeft gehad. Dat kan niet. En die gezondheidsrisico's zijn ook veel groter voor die delen van de bevolking. Dus we moeten meer rekening houden met gezondheidsverschillen tussen de groepen. Maar dit hoorde ik al heel lang, hè? Ja, dat is waar. Dat ben ik helemaal met u eens. En er is nog steeds geen oplossing. Nee, dat is ook maar zo. Kijk, ik vind wel dat we deze regering een kans moeten geven. Ik ben ook heel ongelukkig geweest onder de vorige. Dus ik denk, we moeten deze wel een kans geven. En doen ze niet goed, dan worden ze waarschijnlijk weggestemd. Ja. Op de een of andere manier. VVD zit er weer bij, hè. Ik vind wel dat wat er in Nederland echt moet veranderen zijn de 0-urencontracten. Ik denk dat is een groot schandaal. Er zijn jongens die elke jaar weer worden ze op straat gestopt. Niemand kan een huis kopen. En meisjes ook, ja. In Engeland hebben ze dat afgeschaft. Nou, zij kunnen het wel. En in Nederland nog steeds al die uitzendbureaus.
Nederland is koploper Schandalig. flexcontracten. Ja, in allemaal Europa. flex. Dat is heel ernstig. Daar wordt geld mee verdiend. Ja, Ja, tuurlijk. ja, Maar dat ja, is daarom tuurlijk, dat ja. accent op geld is nog steeds, ja. Ja, vandaar de VVD, hè? Ja, dat is de VVD, denk ik. De VVD zit er weer bij. Ja, heel goed gedaan, ja. Ja, En dat is goed bekeken. ja. Daar ben ja. ik niet mee eens hoor. Maar Nee. Nee, maar ze zitten er wel bij. En ik heb begrepen dat ze ook een paar hele substantiële posten binnen hebben gesleept. Absoluut, ja, de beste posten. En zo, hoe kijkt u daar tegenaan? Ja, ik vind het is een doorn in ons oog. Ja, Zijn we het dat echt zij wel over gezondheid eens? hebben gekregen, dat je dat aan de VVD toevertrouwt. Nou, meneer Jette, je mag echt wel eens een beetje na gaan denken. Dat was de partij van Ernst Kuipers. Hè, dat was onze... En Els Borst. Dat is uitgesproken de politieke partij die voor de gezondheid... Die geven cadeau aan de VVD. Ja, Nou ja, goed. Ja, u Meesters- mag het uitleggen. meesters van het korte. Ja, Ja, dat zal dat ik wel. vind, Ja. wij zijn natuurlijk ook niet erg gelukkig met de lijsttrekker van de VVD. Die, Geld gaat naar de defensie. die claimt gewoon heel veel eigenlijk van dit akkoord. Ja. Dus ja, dat accent is wel weer erg bij hen komen liggen. Ja. Maar vindt u dan niet dat Jette meer weerstand moet bieden? Eigenlijk Ja. wel. Die heeft de regering cadeau gegeven Maar aan daar de verschillen VVD. wij een beetje, want ik denk dat Jette toch wel op deze manier hoopt dat hij wat meer bereikt aan de rechterflank. Voor het binnenhalen van toch nog wat dingen die de pijn zullen verzachten. Ik denk dat hij een langere agenda heeft dan nu lijkt. Maar mevrouw Jezilders die heeft ook een agenda. Ja, natuurlijk. Ja, En hoe? Dus, en zij heeft de posten binnen die hout snijden. Ja, en zij heeft weet je wel. GroenLinks heeft ze dus volledig gedistanceerd. Ja. Waardoor het onmogelijk is om een stabiele regering te krijgen. Dus ik hoop dat zij eruit wordt geflikkerd op de kortste termijn. Ja, vind ik wel. Ja, nee, Verschrikkelijk mens. Wij vinden haar helemaal niet goed voor Nederland. Maar ja, goed. Ja. Zij zit er en Zij- ze speelt het handig. En ja, ze speelt het handig. En er zijn meer politici waarvan je soms denkt van... maar ja, die zijn er. Ja. We zullen ermee moeten omgaan. Maar ja, mensen stemmen erop. Juist dat Dus, ook. Dat ook. Kijk, Forum voor Democratie, dat die zo gestegen is, de laatste verkiezingen, dat zijn allemaal tekenen aan de wand. Ja, Ja. En wat voor tekenen zijn dat? Welke nou tekenen ja, ziet u? dat is dat rechts en links verhaal. Nou goed, misschien moeten we daar een keer voorbij, maar het is geen goede ontwikkeling voor Nederland. Ja, ja. Het polariseren Ja. verhaal. Zou dat van Amerika ook naar hier kunnen uitwaaien, zeg maar? Zou dat ook kunnen Ja. gebeuren? Als we naar Trump zo kijken wat hij doet allemaal. Ja, het allemaal heel acceptabel is om dat Nou, soort ideeën te koesteren. Ja, ik denk dat een Trump-achtig iemand voor Nederland niet op... Kijk eens, de dichtbijzijns die we gekregen hebben als Wilders... heeft er een zooitje van gemaakt en die is afgerekend. Ja. Dus de mensen uit rechts zijn volledig incapabel om gemeentes te besturen. En, maar ja, in andere landen is dat anders, hè? In Frankrijk en in Duitsland. Ja. Dus wie weet. Maar ja, die hebben zich goed voorbereid en die timmeren al een paar jaar aan de weg. En die Ja. doen iets. Maar ja, het is niet dat ik daar fan van ben, maar die hebben kaderpersoneel. Die hebben mensen die echt Ja, in... maar dat doet die Forum voor Ja. Democratie ook. Hè? Die is een ledenpartij, die Ja. leiden nu hun kader op. Ja, je hebt Maar scholen daarom, zelfs. ja, Ja. ik vind die ideeën niet... ik wil helemaal niet passen bij Nederland, maar goed. Maar ze werken wel aan een kader Ja, van deskundigen, zou ik maar zeggen, Ja. op hun terrein. Nou, Ja, het probleem dat is waar. dat vind ik dat onvoldoende oppositie is. Ja. Weet je, het is niet, je kan hun dat niet. Hè. Zij zijn goed georganiseerd in die kerk allemaal. En die gaan op straat. Maar waar is links? Ja. Hè? Maar ja, wat is... Hebben wij een grote linkse demonstratie tegen Gaza gezien? Ja, Nou, het is wel Nou, zo de rode dat- Wij waren er zelf bij, maar dat was niet links die dat de georganiseerd rode lijn, heeft. ja. Ja, dat was zag jij PvdA daar rondlopen? Ik niet hoor. Ja, ik Ja. kan me dat wel herinneren. Maar ik heb veel partijen gezien die zich ineens daaraan liëren en ineens heel erg Ja, geëngageerd Ja. waren. het was heel divers, zou ik maar zeggen, Dus, wat ja. daar rondliep. Ja. Maar ja, we zullen zien hè. We zullen zien. Op hoop op zegen, zeggen ze in Nederland. Ja. Nou, mag ik u hartelijk danken voor het hele fijne Nou, gesprek. ik ook. En geniet van deze vrijdagmiddag. Ja, we gaan naar een huwelijk, dus Ja? En van wie? Ja, van een medewerker van mij. Oké. Nou, veel plezier. Jullie ook hè? Precies, dankjewel. Dag.
En wij vragen mensen hoe het met ze gaat, wat ze van de situatie vinden en wat ze van bijvoorbeeld plannen van de regering vinden. Nou, ik ben optimistisch. U bent optimistisch. U bent optimistisch over de stijging van de ziektekosten. Interessant. Nee, maar ik vind het verloopt in een andere sfeer. En dat maakt me optimistisch. Ik vind niet alle plannen even Nee. goed, maar de sfeer is anders. En dat stemt mij hoopvol. En dan gaan we zien hoe het gaat. We gaan zien hoe het gaat. Maar, Ja. En met de sfeer, bent u positief gestemd over de verdeling van de zetels, de verdeling van de posten? Nou, daar heb ik me nog niet heel erg in verdiept. Het is heel spannend, want het is een minderheidskabinet. Maar ik vind dat de sfeer al anders is. Dat het niet meer een agressieve sfeer is, maar een wat menselijkere sfeer vind ik positief. Er wordt niet meer gekat. En nou, daar hou ik het graag bij. Ja. Nee, maar ik wilde graag weten wat u dan vindt van de plannen om tot je 72e te moeten werken bijvoorbeeld. Nou, daar vind ik wel wat van. Maar wij gaan verder. Want anders ben ik bijna 72. Okay. Nee, zo zie je er niet uit hoor. Nee, daar vind ik wel wat van. Oké, maar wil je niks over vertellen? Wordje dicht. Erg jammer, ik ben zo benieuwd. Want ik heb namelijk vragen en die wil ik beantwoord hebben. Ja, maar wij hebben nog een programma. Oh, jullie hebben een En dat moet okay. ingevuld Nou worden. dames, vermaak je. Komt goed. Vrijdagmiddag. Dankjewel. Dank je. Hoi. En ja, goed, we wilden weten hoe het met je gaat. Het gaat Op goed. deze vrijdagmiddag. Druilig. Druilerig, ja. Het is koud. En, Hoe gaat het met jou? Ja, met mij gaat het uitstekend. Waarom? Ja, omdat ik voel me goed. Oké. Ik heb tot op heden al mijn plannen gerealiseerd voor deze dag. Oké. Dat is altijd een ding. Weet Ja, je wel. ik ben onderweg. Je probeert het erin te proppen. En ik heb nou een goed gesprek met jou. Nou, wat fijn. Ik wilde graag weten bijvoorbeeld wat je van de plannen vindt van de regering. Op een week IFFR waarin dat allemaal uit is gekomen, moet ik zeggen dat ik me niet met heel veel focus dat heb meegekregen. Oké. Een kleine update. Ja, Verhoging van de ziektekosten. ja, vervelend. Pensioengerechtigde leeftijd gaat omhoog. Ja, Mensen werken tot hun 72ste. oké. En wat dan? Ja, wat dan? Is dat haalbaar? Dat weet ik niet. Dat is dus wat wij ons allemaal afvragen. Ja, Is het haalbaar om tot je 72ste te werken? dat weet ik niet. Nee. Ik denk dat ik best tot mijn 72 kan werken, maar ook omdat ik niet wil werken. Omdat je niet wil werken? Nee, omdat ik zou niet willen werken. Oh ja, nee, maar ik bedoel, stel dat je werkt in de zorg bijvoorbeeld. Ja. Noem een zijstraat. Ja, Kan je tot je 72ste in de zorg werken? dat weet ik niet, want ik werk niet in de zorg. Nee, maar ik kan je zeggen, Ja, dat maar is lastig. Ja, maar in allerlei beroepen is het lastig om tot heel oud te werken. Als je vuilnisman bent, dan is het ook heel lastig om tot straat. Ja. Mensen die Ja. zwaar werk in de bouw doen, Ja. in de haven werken. Dus het zijn leuke plannen, maar ik vraag me dan af hoe mensen dat voor zich zien. Maar wie dat voor zich zien? De plannenmakers, de beleidsmakers, Ja. die achter een tafel zitten en met elkaar aan het praten zijn over hoe mensen die met hun handen werken en zwaar fysiek werk Ja, weet je wat het is? Ik heb me daar helemaal niet in verdiept. Dus ik kan daar echt niks zinnigs over zeggen. Ik stel me dus dat voor, Ja. dat mensen dat bedenken aan tafel. Dat zal vast. Dat weet ik dus niet. Ik weet niet hoe dat bedacht wordt. Dus daar kan ik dan wel een mening over geven. Alleen, ik weet dat gewoon niet. En daar was ik benieuwd naar. Ja. Of je daar een beeld bij had, of je daar... Ik heb daar zeker een beeld bij, maar dat is nergens op gebaseerd. Dus snap je? Ja, dus dat is een beetje, ja, ik vind dat, weet ik veel. Ja, ik weet ik veel hoe ik zit niet aan tafel met Jessel Gus en Klaver en hoe het die andere doet, om dan zo'n plan te bedenken. Dus ik weet helemaal niet hoe zo'n plan bedacht wordt. Ja. En ik heb me er al helemaal niet diep genoeg in verdiept om daar echt iets over te kunnen zeggen. Ik had het graag gehoord. Ja, nee, natuurlijk, maar ja. Vragen. Ja, ik heb ook allerlei vragen, maar misschien moet die niet aan mij stellen dan, toch?
Nou ja, je kwam langs en ik dacht, Ja. dat is een vraag. Nee, maar weet je wel, ik ben een beetje wars van stemmingmakerij en opiniepogramma's en dat. En ik denk, ja, er zitten altijd allemaal mensen die allerlei dingen vinden van alles. Maar er is bijna nooit iemand die echt, of echt weet waar ze het over hebben, of echt onderzoek heeft gedaan naar waar ze het over hebben. Ja. Dus daarom denk ik, daar ga ik daar zelf ook niet aan beginnen Ja, natuurlijk. maar je hebt toch wel een beeld van, als ik dat dan lees, dan denk ik vaak van, oké, maar hoe komen jullie tot zo'n besluit? En dan denk ik erover na en dan kom ik vaak tot een soort van visie op iets. Jawel, maar dat is toch een mening en op het moment dat je niet... Kijk, ik heb zelf altijd zoiets van, als je ergens echt zo hellig van wordt en daar echt aan wat wil doen, ga er dan wat aan doen. Toch? Ja. Maar ja, nee, precies. Maar ik snap de nieuwsgierigheid. Ja. Ik snap waarom je afvraagt wat mensen daarvan vinden. Uiteindelijk heb ik ook gestemd, dus dit is een uitkomst van hoe wij met z'n allen hebben gestemd. Ja, goed. Of niet hebben gestemd. Of niet hebben gestemd, ja. Nou, goed, Ja. Ik heb wel gestemd, dus dat is wel... Ja. Ik ook. Ja, nee, toch? Ja. Dus dat is, nou ja, dit is nu we hebben gestemd op dit menu, dit is wat we hebben gekregen. En het resultaat is dat wij nu hier staan en ons afvragen, althans ik me afvraag, Ja. van, oké, maar is dit het resultaat? Is dit waar wij voor... Nou ja, kijk, beleid is één ding en de andere kant is dat je je daartoe moet verhouden tot het beleid. Dus ja, dat is, en ik denk wel dat de tijd voorbij is dat mensen hun hele leven voor één bedrijf werken, hun hele leven, weet je wel, dat er soms mensen die ook niet meer voor hun pensioen werken. Dus we leven in een andere wereld dan waar deze plannen voor zijn gemaakt en ik ben benieuwd hoe dat uit gaat pakken. Ik ook, samen met jou. Want sommige mensen halen die leeftijd, die pensioenleeftijd niet eens. Nee, maar ja, de meeste mensen halen de pensioenleeftijd van 65 niet eens. Dus dat is maar dat is een andere discussie. Dat heeft niks te maken met van als je dat dan haalt, zeg maar, ja, weet je, wat dan? Ja. Ja. Nou, En als je leeft om te werken, nou, dan moet je werk doen wat je leuk vindt. absoluut. Toch? Maar er zijn heel veel mensen die niet het werk doen wat ze zouden willen doen. En Ja, die maar gewoon- dat is, die- maar dat is een ander probleem. Ja, nou, ik weet niet zozeer of dat een probleem is. Het is een situatie waar mensen zitten. Jawel, maar als jij werkt voor je pensioen en als dat het doel is en dat wordt met, weet ik veel nu, wat is het, 5 jaar verhoogd? Ja, dat is vervelend. Tuurlijk is dat vervelend. Ja. Ja. Maar goed, als dat pensioen gewoon een bijkomstigheid is van het werk wat je doet, je dan leuk vindt. sta je daar anders in. Ja. Ja. Als je het leuk vindt. Ja. Maar er zijn heel veel mensen die grijs worden bij de gedachte dat ze tot hun 72 zouden moeten werken. Maar wat zou jij ervan vinden als jij dit tot je twee... Ik weet hoe oud ben je eigenlijk? Ik? Ja? Wat denk je? Dat weet ik niet. Ik ben 64. 64, oké. Dus dan zou je dit nog 8 jaar moeten doen. Ik ben dus niet in die categorie. Ik ga over waarschijnlijk... Nee, maar 2,5 jaar. stel voor dat je dit nog 8 jaar zou moeten doen. Zou je dat vervelend vinden? Nee. Nee, maar ik heb ook... Maar wat vind je dan van zo'n plan? Ik vind... Kijk, ik doe dit niet voor mezelf. Ja. Ik doe dit voor de mensen Ja. die van 8 tot 5 of 9 tot 5 in een fabriek werken. Ja. Of die voor een baas werken en die zich echt helemaal uit de naad werken. Ja. En, Het is ook hard werken, hè? Ja, maar het is heel erg leuk om te doen, Ja, hè? natuurlijk, maar dat haalt niet weg dat het wel gewoon werk is. Ja, maar ik sta niet op een dak. Ik sta hier wel op een of ander koud plein midden in Rotterdam. Ja, maar ik ben niet op mijn knieën aan het ploeteren om tegels Nee, maar in de straat. dit gesprek hebben ze ook hard werken. Je moet scherp zijn, je moet dit goed kunnen, dit moet je lang oefenen. Dat is helemaal niet, ik bedoel, zo doe jezelf niet onder. Nee, maar het is niet, dat is een ander verhaal, hè? Jawel, Kijk, maar dit is maar, ik bedoel... Nu gaat het over wat ik doe, Ja. maar ik wil het hebben over wat je vindt van de plannen van de regering. Dus ik vraag me gewoon af wat jij daarvan vindt, dat is het eigenlijk. Wat ik daarvan vind. En vanuit je eigen situatie gedacht, hè? Vanuit mijn eigen situatie, Ja. ik doe leuke dingen. Ja. Ik heb leuk werk. Maar ik ben niet iedereen. Nee, maar ik ben ook niet iedereen. Nee. Dus, ja. Dus ik ben heel erg benieuwd wat andere mensen daarvan vinden. Ja. Maar ja, jij vindt dat blijkbaar ook niet een punt. Nou, ik Jij hebt vind waarschijnlijk ook leuk werk. dat en ik vind een pensioen is zo'n gek doel om voor te werken. Dat is het een beetje. Ja. Maar dat is een persoonlijk ding. Dus ik vind het moeilijk om daar iets over te zeggen. Omdat ik daar niet echt een mening over heb. Maar tegelijkertijd ook vind dat je dat niet moet onderdoen voor mensen die daar wel echt last van hebben. Dus ja, dat weet je wel. Ja. Maar
Dus Vandaar dat. Oké. Want er zijn heel veel van onze kijkers Ja. die wel uitkijken naar een pensioen. Ja. En die denken van... Ik wacht ben heel even, benieuwd wat zij daar allemaal van vinden. Ben ik echt Ik ben waar. heel benieuwd. Misschien dat we bij deze een oproepje kunnen doen. Als mensen daar een mening over hebben, dat ze dat even laten weten. Ja. Ja? Oké. Dankjewel. Jij bedankt. Hey, fijn man. We zijn heel erg benieuwd wat jullie vinden van de plannen van de regering. Daar is zo blij mee, hè? Is ze blij mee, hè? Nee, zeker niet. Nee, want... Je zegt het goed, het zijn de plannen van de regering. ja. Ja. Zonder dat ze rekening houden met de mens. Mag ook wel gezegd worden. Dus ja, weet je, we kunnen zoveel willen, maar zolang wij deze regeringen laten zitten, daar waar die zit, dan kunnen wij niet echt ver komen. Dus ik denk dat men echt in opstand moet komen. Weet je, kijk, eigen bijdrage, dat soort dingen. Ik denk meer dan 60, 70 euro omhoog. Belachelijk. En voor de mensen die al... We hebben al rijen bij de voedselbank staan. Een van de rijkste landen. Ja, van Europa, nou ja, gewoon van de wereld ook. Hè. Ja. We zijn best wel staan op volgens mij top 10. Ja. Ja, maar dat kan je niet zien. Nee. Nee. Gaat, Maar de regering is wel door ons gekozen. ja, weet je, dat is datzelfde verhaal. Elke 4 jaar dan hebben we zo'n plan van aanpakken. Daar stemmen de mensen dan op een gegeven moment op. Dat wijzigt zich dan, hè, want men gaat zich verenigen. Ja. De ene partij met de andere. Dus dan zijn er consequenties. En meestal komt het voor ons dan te nadelen. Dat vind ik dan wel jammer. Ja. Ja. Beetje halfwassen, beetje slap. Zeker. Ja, slap hap. Want uiteindelijk worden zij er niet rijker op. Tenminste, zij worden er wel rijker op. Wij mensen, helaas. Het is tegenwoordig het is of een hoogklasse of een laagklasse. De middenklasse dat valt gewoon een beetje weg. Ja, die zijn ze een beetje aan het uithollen. Helaas wel. Ja. Ten koste van. Ten koste van de mens. Ja, maar is dat nog dat je dochter is? Dat is mijn knappe dochter. Dat is jouw dochter? Ja, zeker. En wat vind je ervan dat zij zo meteen tot de 72e moet doorwerken? Ja, ik denk niet dat wij dat gaan doen. Ik denk dat er heel veel mensen bezig zijn om te kijken om elsewhere een lekkere leven op te bouwen. Ja, waar het wel beter gaat. Of tenminste waar men beter met mensen omgaat. Nou ja, en het pensioen die opgebouwd is, dan meenemen? Ja, sowieso. Ja, we hebben ervoor gewerkt. Maar wat ik vooral vind is, als je op je 72e pas met pensioen mag. Ja, dat is toch geen leven. Dus je werkt je leven lang. En dan ben je op 72 en dan hoor je vaak verhalen, dan krijg je ineens hartfalen en weet ik het. Nee, we willen nu ook leven. Ja. Nee, de stop is te strak. En de regering moet daar wat mee doen. Ja, want... Het moet echt serieus genomen worden. Krappe portemonnee. Ik weet niet wat voor werk u doet, maar... er zijn mensen die al niet rondkomen. Nee, dat klopt. Ja, daarom zeg ik, je hebt rijen bij de voedselbank staan. Je hebt tegenwoordig allerlei soorten instanties die dan mensen zeg maar, op die manier moeten helpen op vrijwillige basis. Terwijl ik denk, ja, maar wat is dit voor kromme gekheid? Ja. Dit is een van de rijkste landen, waarom moet dit zo? Maar ondertussen zijn we wel allemaal geld aan het pompen naar wapens, Oekraïne, weet ik veel, dat wel. Ja. Dus... Want die moeten gered worden. Ja. Maar wij niet. Ja. Ja, zo komt het neer, heel zwart-wit. Het is wat er gebeurt. Het is wat het is. Het is wat het is. Het is wat het is. Ik denk dat we moeten stoppen met stemmen. Met z'n allen. Gewoon stoppen met stemmen. Ja, en dan? Wat gebeurt er dan? De hele regering eruit. Ja. En wat gebeurt er dan? Ik denk dat een soort van opstand moet komen vanuit de mensheid. Ik denk dat als wij dit laten gaan, dat we uiteindelijk gewoon echt helemaal niks meer te zeggen hebben. Gewoon, maar hebben we al niet, hè? De ouderen, daar wordt op bezuinigd. Het is een onmenselijk leven. Die mensen hebben dit land opgebouwd. Kijk hoe we met ze omgaan. Ze krijgen 1,5 uur per dag. Soms worden ze niet uit hun bed gehaald, omdat er is geen personeel. Hoe dan? Het is niet menselijk. Maar ik denk, er moet wel een soort van verzet. Ik heb geen idee nog wat. Als ik het weet, dan ben ik de eerste die het doet. Maar er moet wel een soort van verzet zijn. Zeker. Ja. Dus u bent voor een revolutie? Zeker. Ja. Opstand, klaar. Die opstand, welke vorm heeft dat volgens u? Het hoeft niet zeg maar, op de agressieve manier. Hè. Het moet gewoon wel zeg maar, op een redelijke manier zijn. Maar ik denk dat de belastingbetaler, dat zijn wij. We zijn degene die de salarissen betalen voor de overheid. Hè? De ministers worden door ons betaald. Ja. De politie wordt door ons betaald. Maar waarom hebben wij niks te zeggen dan? Wij zijn dus eigenlijk degene die het voor het zeggen moet hebben. Ja, zij werken dus eigenlijk voor ons, zou je zeggen. Dat klopt ook, ja, maar wij kiezen vervolgens die mensen uit, zodat zij kunnen zorgen... Ja, dat weet ik niet. Dat maken ze ons wijs dat wij die mensen uitkiezen. Ik geloof daar niet echt mee in. Nou, we hebben toch gestemd? Ja, dat zeggen ze. Ja. Maar het gaat wel altijd wel richting waar ze niet moeten zijn, zeg maar. Het is of rechts of links. Ja. Ik ben bij geen van beide. Nee, er is geen partij op dit moment waarvan ik denk, ja. En rechts of links? Ja.
Uiteindelijk zal het zo. Wat is rechts, wat is links? Ja, dat zeggen ze. Je hebt de rechterregering, de linkerregering, dat is de D66 en dat is allemaal links. Hè. Rechts is Geert Wilders, geloof ik, VVD. Ja. Maar goed, uiteindelijk bakken ze er allemaal niks van. Is het misschien een beetje afleiding? Zeker. Het is een spel. Om het rechts en links te doen. Jazeker. Zodat mensen... Ja. Dat krijgt verdeeldheid en heers. Ja, verdelen en heers. Machiavelli. Ja. Dat maar we trappen er wel in met z'n Ja, met ogen open. Maar dat is zolang wij nou gewoon kijken naar de televisieprogramma's die ze ons voorschotelen. Hè, dan blijven we ook lekker gebrainwashed. Uiteindelijk bereiken we niks. We moeten opstaan, ogen openmaken en voor je eigen vrijheid vechten. Dus burgerlijke ongehoorzaamheid. Ja, ze zeggen de slaventijd is voorbij, toch zeggen ze? Al een hele tijd, toch? Ik weet niet. Op papier? Ja, op dat papier wou ik net zeggen. Want dus zijn we nog steeds gewoon slaven. Ja, loonslaven. Ja. Ja. Dus je werkt om te leven, je leeft om te werken. Wat is het nou? Het moet wel leuk blijven. Ik denk, we zijn hele capabele mensen. Er moeten wat meer mensen opstaan. Er zijn heel veel capabele mensen. Ja. En wat zou je oproep willen doen aan die capabele mensen? Ja, ik denk dat meer mensen zeg maar iets buiten de box moeten gaan denken. En ze niet laten denken. Dus niet door andere mensen laten overhalen van oké, dit is de gedachte van Nederland. Of zo zit de wereld in elkaar. Nee, men moet zelf onderzoek doen, kijken. Laat je niks wijsmaken. We zijn capabel, onze hersens die werken, functioneren. Dus we moeten echt opstaan. Opstaan en zorgen ervoor dat er verandering komt. Verandering gaat niet komen als we op de bank blijven zitten. Opstaan, opstand. Nee, opstaan. Ja, met z'n allen. En ik denk, als we dat met z'n allen doen, kunnen ze ons niks maken. Oké. Ja. Er gaat een film viraal, Utrechtse politie die schopte een dame. Heb je die gezien? Ik heb het gezien, ja. Wat vind je ervan? Ja, Kan je het herhalen in de microfoon? Het voorval in Utrecht. Dat incident, die agent die dame na trap gaf. Ja. Ja, dat zeg ik net ook. Hè. Dat zijn de mensen die ons moeten beschermen. Zij zijn bij ons in dienst. En als je dat soort dingen ziet, ja, er kan van alles vooraf zijn geweest. Maar jij bent degene die de uniform draagt. Dus jij hoort jezelf te gedragen, zolang je in de uniform zit. Ja. Dus met andere woorden, ik vind dat niet kunnen. Absoluut niet. Nee. Absoluut. Daar moet wat aan gedaan worden hoor. Ja, maar ik vind het gewoon tegen mensenrechten, dit is niet oké. Daar moet wel een rechtszaak voor komen. Die man moet gewoon aangepakt worden, zeker. Er is zelfs sprake dat hij moest onderduiken, omdat hij er echt was en ja, zo. want hij moet gewoon zijn werk doen. En dat hoort niet bij je werk. Dat hoort niet bij zijn Nee, werk. we leven niet 300-400 jaar terug. We zitten nu in een andere tijd. We kunnen niet mensen schoppen. Nee. Ik snap dat mensen zich niet aan de regels houden. Er zijn consequenties. Maar agressie is geen oplossing. Ja, maar politiegeweld is eigenlijk aan de orde van de dag. Heel vaak voor. Het is iets het is wat dacht je van politie, discriminatie. Wat hier, we lopen op de kruiskade. Ja. Ja, hoeveel auto's worden het aangehouden? En welke auto's zijn het altijd? Ja. Maar er is geen discriminatie hier. Nee. Nee, dat maakt soms wijs, toch? Ik ga lekker eten. Hey, dankjewel voor Graag het gesprek. gedaan, dankjewel. Bedankt voor die tijd. Dankjewel. Graag, hè. Oké. Oh, ja. Dit was het weer. Cultura TV. U heeft de antwoorden gehoord. Men was voor, men was tegen, men was het ermee eens en men was het er niet mee eens. Kortom, het zijn antwoorden waar we wat aan hebben. Ik sluit af. Volg Cultura TV online, social media, TikTok, Facebook, Insta. Like, subscribe en join the club. Ja? Sluit u aan. Word lid. Gratis lid. En als u iets wilt delen met Cultura TV, dan kunt u een e-mail sturen naar Cultura TV. En als u dat te ingewikkeld vindt, kunt u natuurlijk ook gewoon altijd even bellen. Het nummer ziet u hieronder in beeld. Wij van Cultura TV komen graag bij u langs voor een prettig gesprek. En wens u een hele fijne dag, fijne avond, waar u ook bent. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland.
Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.futuro.com for the generation then.